The energy vibration Lezing voor de sun, moon en rising tweeling mensen. Ik moet zeggen bedankt voor de steun, bedankt voor de terugkomst, bedankt voor de positive energy vibration. Het is best wel zeer positief this month voor jullie. Dus we gaan echt in de lezing. Niet vergeten om te crosswatchen. Niet vergeten om te luisteren naar je sun, moon en rising sign. Bedankt voor de terugkomst. Bedankt voor de positive energy vibration en de terugkomst. Het is echt positief voor jullie. Dus bedankt voor de steun. Nou, we gaan even bekijken. De maand van november is de maand waar we hebben een lucht energy. En de lucht energy in deze maand is de ster. De ster brengt de energy vibration van justice samen. Dus als daar is oneerlijkheid en dat wordt gebalanceerd. En het heeft de hulp van de hermit. En je gaat jezelf even bekijken of je gaat opzoeken naar belangrijke informatie. En dit is best wel goed. Dus 5 weken. En alsjeblieft ga eens even luisteren naar de algemeen lezing. Omdat je weet precies wat gebeurt. With the energies van de algemeen lezing. En how it affect jullie in deze maand. Oké? Dus ik ook. Het is zeer positief voor jullie om te geleiden jezelf. Omdat in de eerste weken hebben jullie de hangman. Maar de hangman, je gaat innerlijk samen te werken met de hangman om te weten hoe kan je meer financial stability in je leven even gaan brengen. Hoe ga je meer financial stability in je leven gaan brengen? En dat doe je best wel met de energie van de hangman en de ace of pentacles. Dus je krijgt best wel informatie van de universe die ga je helpen om meer financial stability. Dan heb je de energie van een eind. Dus een eind naar een rechtszaak. Als een rechtszaak ging tijdje door. Daar komt echt een eind naar een rechtszaak. Oké? Echte eind naar een rechtszaak. Dus als je, of een conflict. Als het niet een rechtszaak is, een conflict. En daar komt balance, omdat daar is best wel een situatie wat jullie hebben meegemaakt door een lange tijd. En daar komt een eind naar een rechtszaak. Nou, jullie zijn echt, echt gestemd voor de algemeen lezing is ook geduld in de derde week. En jullie krijgen ook geduld in de derde week. Nou, dit is zo krachtig voor jullie tweeling. Omdat deze geduld in de derde week is zeer positief. Omdat de algemeen energies zijn ook hier met geduld. En jullie krijg ik ook in de derde week. Dus dat is goed. In de vierde week, let maar op in de vierde week, omdat de algemeen energy is de duivel. En hier is deze knock van pentacles dat komt in. Deze man is een stier, maak of steenbok persoon. En hij komt in, dus wees voorzichtig om, hij komt in op een ego base. Hij komt in echt op een ego base, dus wees voorzichtig, wie is deze man? De laatste en de outcomes is in de 5e week van de Prince of Cup. Dus is iemand 25 jaar tot en met 25 jaar tot en met 45, oké? En deze persoon komt op in de 5e week. En je gaat een situatie overkomen met deze persoon. Dus als je was in conflict met deze persoon, je gaat de situatie je gaat het winnen. Oké? Omdat je hebt de zegwagen. Dus je gaat het best wel winnen. In de tweede week, in de derde week, sommige van jullie heeft een situatie en legalities, rechtvaardig
iets te doen met een rechter of iets te doen met een beslissing dat moet gaan maken. En het affect de dames 45 jaar en ouder. Weet je, 40 jaar, 45 jaar en ouder. Dus er is een legalities dat komt in voor jou en het gaat je effect. Nou, deze legalities hebben mee te maken met een dame. Het kan je dokter, dat is een raamleier of weeskal-persoon. Maar justice komt aan deze persoon. Er is zoiets als zij hebben iets gedaan en justice komt echt down aan deze persoon. Ze worden gepakt hier voor iets wat ze heeft gedaan tegen jullie, oké? Deze dame. Dus wees voorzichtig. Ik ken als een vriendin, ik ken iemand op de werkvloer, ik ken de buren, maar justice komt down aan haar voor wat ze heeft gedaan. Als we bekijken de derde week in de vierde week, je hebt de energie van temperance met de knock van pentacles en het heeft mee te maken met moeilijkheden. Ik ken dat de man is je vader of je ik ken je vader, ik ken een vaderfiguur of ik ken je partner. Waar jullie zitten in best wel zware tijd, zware water, zware tijd. Jullie zitten echt in zware tijd, zware water en zware tijd, oké? De vierde week, in de vijfde week, daar is de acht van zware. Je ziet niet een situatie. Het kan dat je realiseert dat iets klopt niet. En het heeft mee te maken met je kinderen, vader of je man en de kinderen. Is zoiets als there's a riffling. Iets klopt niet en je wil daar achter komen. Maar dat gaat best wel positive outcomes. Oké, there is a positive outcomes voor dat situatie. Nou, we gaan even kijken verder, want in de tweede week daar is iets mee te maken met legalities. En sommige van jullie dames, 40 jaar en ouder, hebben een situatie met een dame dat is in Aries, Leo, Sagittarius. En je gaat hier weglopen van de situatie. Je gaat een eind hier naar de situatie even brengen. Oké, en dat is best wel goed. In de derde week heb je mee te maken met geduld. Geduld met een kind of een zus of een vriendin. Maar je moet geduld met deze persoon. En de persoon is een raamleier of een weeskalpersoon. Is wel een moeilijke persoon. Oké? Deze persoon is echt moeilijk. En daar is een organisatie. De energie van de hermit is hier. Daar is een organisatie dat heeft een invloed hierin. En het is ook mee te maken met een beslissing dat moet over deze kind even gaan maken. Want deze persoon is jonger. Ik ken dat sommige van jullie is getrouwd of samenwonen met deze vrouw. Is een raamleier of een weeskal. En je heeft een conflict van mening. Want ik zie justice en ik zie een organisatie. Dus daar moet je even gaan bekijken. Wat precies is het dat speelt. Het is een dame tussen de leeftijd van 0 tot en met 40. En de situatie dat speelt is dat zij heeft iets mee te maken met de rechter. En u als een moeder of een vader gaat even weglopen van de situatie en later. Want je realiseert dat je kan deze situatie niet zelf oplossen. Als we bekijken de vierde week, daar is een beetje moeilijkheden met deze dame, met dingen in je leven. En sommige van jullie hebben mee te maken met deze man. En hij is een raamleier of een boodschapper. Dus jullie tweelingmensen hebben echt wat mee te maken met heel veel mensen. En het is al de raamleier of weeskal mensen in deze maand. De mensen komen terug om even
een karmatic situatie even te behendigen, oké? En daar kan je ze zien speelt, want zij is hier en hij is hier. En deze zijn jongere mensen, kinderen of zo. Misschien sommige van jullie zijn in een relatie met een ramlier of een boodschappenmensen. En deze mensen komen terug, soms in legalities, soms in situatie dat je gaat even oplossen. De situatie met de Knight van Pentacles, hij komt met een ego, maar met de energie van de viskreef of scorpionnetje, jongetje, het wordt goed. So it says, bepaalde situatie wordt gebalanceerd en dat is goed. Als we gaan even verder. Ik zie dat je besloten te weglopen van een organisatie. En een nieuwe start krijg je in een andere. Oké. Dat is een negatieve circuit. Sommige van jullie worden uitbetalen. En dan krijg je echt een nieuwe baan. Je pikt echt een nieuwe baan op. En de mensen gaan echt zien wat is hier gespeeld. Oké. Dan sommige van jullie mannen, 40 jaar en ouder, jullie hebben een situatie met je zoon. Oké, dus sommige van jullie mannen, 40 jaar en ouder, je hebt een situatie met je zoon. Als je zoon is een ramlier of weeskal, dus kan je zoon of dus kan je stepzoon of dus kan je zonen, maar dat is een situatie. En sommige van jullie kennen met deze man op de werkvloer of in een organisatie dat je heeft een situatie dat moet oplossen. Het is een karmatic situatie. De outcomes van de maand is de 8 van Pentacles. Dus sommige van jullie krijgen een nieuwe contract. Een droombaan komt binnen voor jullie. Sommige van jullie onverwacht een droombaan komt binnen voor jullie. En dit is in een zeer, zeer positieve manier. Een droombaan komt binnen voor jullie. En is op een zeer, zeer positieve manier. Dus sommige van jullie dat is op zoek naar een droombaan. Dat is ook, het komt hier uit voor jullie. Wat ik zie hier is dat jullie mannen, als je bent op zoek naar een nieuw partner of een nieuw partnerschap, dat gaat ook binnenkomen voor jullie. En dat is in een zeer, zeer positieve manier. Oké, dus een zeer positieve maand zie ik hier voor jullie. Echt positief, een goede aanleggen maand. Je hebt de energie van de aarde, de as van Pentacle, justice, temperance, even geduld met de koningin van de Pentacles en de Prince of Cups. Dus sommige van jullie kunnen best wel, dat was een family feud, en now it wordt behendig, this family feud, oké? Whatever stress komt tot een eind, de diefstal, de misverstand, de logens, het komt nou tot een eind. Oké, dus dat is goed. We gaan in het algemeen even gaan kijken. En wat zien wij hier is dat eerst beginnen wij met de mensen 15 jaar tot en met 30. Je hebt rust nodig, rust. Sommige van jullie krijgen een nieuwe start. En in de liefde, sommige van jullie gaan weglopen van een conflicting situatie. Als we gaan even verder beheven en we zien dat jullie gaat je rug even terug naar een situatie dat speelt en je gaat een positieve oplossing voor deze situatie. En je hebt mee te maken met de geliefde. Dus voor jullie, mensen 15 tot en met 30, whatever de situatie dat is gespeeld, daar kan in je relatie, je gaat je rug trekken. En voor de mensen in de liefde, je gaat even een balans even gaan vinden in de liefde. Als we bekijken de mensen 30 jaar tot en met 45, ik zie dat jij ook rust nodig. Dat is zeer belangrijk. Maar je moet ook een beslissing gaan maken. Luister naar je intuïtie. Als je moet een beslissing
gaan maken. Luister naar je intuïtie, oké? De night, jullie gaat je rug even terug naar bepaalde dingen in je leven. Ik zie heel veel offer voor werk komt uit. En ik zie dat je relaties en je liefde-relatie is instabiel. Het is alsof alles loopt perfect in je relatie, oké? Sommige van jullie hebben een bit van conflict, maar dat gaat best wel over in je relatie, als je hebt een relatie. Ik zie geen nieuwe liefde binnenkomen, dus ik zie goede nieuws in werk voor jullie. Als we bekijken de dames, 45 jaar en ouder, ik zie hier dat je gaat je rug even terugzetten en een nieuwe start. En dit kan een nieuwe start in werk of een nieuwe start bij een relatie. Of je behind ook een relatie. Je laat iets achter dat je wil niet verder uitgaan hiermee met. Je gaat victory overkomt van een situatie. Ik zie hier de energie van de as van flamingo. En dat betekent dat je gaat even overkomen een situatie. Je bent op de kruispunt in je leven en je moet een beslissing maken. En je krijgt wel de juiste effect om deze beslissing te maken. Ik zie dat hier voor jullie gebeurt. Dat je krijgt best wel de juiste effect om deze beslissing te maken. En je gaat best wel de juiste beslissingen gaan maken. In liefde, either jij of je partner is niet eerlijk. Er is een oneerlijk, onterecht situatie dat speelt. Ik vind dat jij of je partner, is niet eerlijk in een relatie, oké? There is some deception in your relatie. Dan zien wij hier de energie van de geliefde. There is some deception in your love, in je leven. Jij of je partner is met iemand anders. There is a derde partij. There is some deception. There's some deceptie. It's geen eerlijke situatie. Nou, we gaan even verder voor de mannen 45 jaar en ouder. Ik zie dat met de communicatie, je gaat proberen heel veel dingen op te lossen. Luister naar je intuïtie over je zaken of over je werk. Luister naar je intuïtie over je zaken of over je werk. Je krijgt een goede ideeën en dat ideeën gaat heel veel voor jou brengen in je leven. En deze ideeën gaat je een nieuwe start in je leven. Oké? Deze ideeën brengt je een nieuwe start in je leven. En dat is zeer positief. In de liefde is zeer positief in de liefde. Ik zie sommige van jullie connect met de tweelingziel. En dat is best wel positief. Dames en heren. Je twee laatste energy. Ik dacht, want ik bekijk de tijd sweetness. And this comes from the saint and angels, sweetness. En this is zeer positief, omdat deze energy is je begeleider. En there is positive situatie dat gaat even in je leven komen. Zoete positieve dingen komt best wel in jullie leven. En dat is so fabulous. Fabulous! Verrassen. Dus there is some verrassen. Dat is zeer positief. Verwacht heel veel verrassen in je leven. Dat is echt positief. Dat is so good. Onverwacht dingen gaat gebeuren in je leven. Onverwacht nieuwe start. Onverwacht nieuwe beginnen. Onverwacht cadeau. Onverwacht mensen komt in met te helpen. Zeer positief. Echt positieve energie komt in voor jullie. Dames en heren, ik wens jullie een zeer positieve maand toegewenst.
Ik hoop jullie om te zien volgende maand. Niet vergeten om te crosswatchen. En ga eens even bekijken. Ga eens even de lezing even gaan bekijken van de full moon van de maand van oktober. Omdat daar ga je best wel positive information binnenkrijgen. Oké, positive, zeer positive information. Je krijgt binnen zeer positieve informatie. Nogmaals bedankt voor de steun. En ik spreek jullie volgende maand.